let's kick it. Stop, just lick it. Let you start it, cause it's so easy. You like it my way, and I know it. So let's do it, do it, do it real good. Ha, it's sweaty, now I'm ready. Just take it off, cause you tease me. I like it that way, and you know it. So let's do it, do it, do it real good. Ja, gave les. Helemaal top. Nou, het was helemaal leuk. Heel vrolijk, vrijelijke muziek. Nou, het was erg lekker. Ik moet zeggen, deze keer erg veel benen. Mijn buik, ik voel ze echt goed. En het was zo dat ik met de buikspieroefening steek kreeg in de zij. Dus dat was wel heel geweldig. Heel erg energiek, goede muziek. Het is een complete workout. Lekkere les. Echt heel goed. Ik vond het erg leuk, ik vond het heel intensief, ik vond het goede oefeningen. De muziek was leuk. Nee, super.